Dan ben ik gespierd, Jan. Maar daar ben ik net zo goed in. Maar ik wil je even vertellen dat we geen Christ-diner doen met de hinders. En dat doen we onder COVID en om mijn eigen gezondheid, dat we even een beetje rustig aan. En we gaan zo meteen wel even de hinders appelsfurry en buttels en bollen, want dat gaat redschalingen van ze helpen. Dus we gaan ze allemaal even verwennen. En we moeten je toch op deze manier een beetje in de Christstemming houden. En ik wil je natuurlijk heel erg bedanken dat je zulke trouwe fans bent en al deze video's beschermen van Uniek en van Robert en van alle andere hinders. Daar ben ik je echt heel erg dankbaar voor. En hoe meer je liken en subscriben en klik de bel en comments geven comments, hoe beter. Gezond, gezegend, gelukkig en beautiful New Year 2020. Zo? Ja. Ik vind het net zo goed niet. Maar het wordt 2022 toch? Ja, 2022. Dus. Oh, mooi dat is. Daar goed hè. Oké, jongens, zet ik nog even op. Je komt er ook bij. Ik ben ook in de kerstsfeer. Allemaal een Happy New Year. Merry Christmas. Merry Christmas. En een Happy New Year. Voor alle Duitsers, een goede roes. Een goede roes. Roes. Een goede roes. Zeg het ook wel. Ik vind het ook wel heel prima, hè? Ja. Nou, gezellig. Appeltje. Oh, appeltjes eten. Slurpies. Lekker. Weet je wel? Senna! Zeg, maar steeds even op.